De roets en het inchecken van afgelopen zaterdag in Venray is inmiddels uitgegroeid tot een van de populairste carnavalsopeningen in Limburg. Zo doen we dat, zo doen we dat, zo doen we dat, in Rooi. Zo doen we dat, zo doen we dat, zo doen we dat, in Rooi. De jongste meisjes van Venray, hè? En de mooiste. Vertel eens, hoe bevalt het hier? Ja, geweldig hè. Ieder jaar, dit is gewoon geweldig hier. En wat is er zo geweldig? Ja, al die mensen, mooi verklede kinderen en ik vind het, de sfeer is hartstikke goed. Heel leuk. Hartstikke gezellig. Ja? Hartstikke gezellig. Ik zou zeggen, kom erbij. Ja. Heb je genoeg munt opgehaald? Ja. Oké. Ja. Nee, dan kunnen we straks een putje komen drinken dan. Ik kan heel aardig dronken worden. Deze. Geweldig! Ja? Fantastisch! En wat is er zo geweldig? Ieder jaar weer. Ieder jaar weer? Ja. Venray, hè? We wilden nog meer. Alle vriendinnetjes, kijk, allemaal. Ja. Iedereen woont ergens anders. En iedereen komt op de zaterdag terug. En dan om hier met z'n allen carnaval te vieren. Dus jullie komen allemaal... de meeste komen... Nijmegen, Breda, Venray. Maar wij komen allemaal uit Venray. Ja. Oorspronkelijk komen we allemaal uit Venray. Oké. En jullie zijn allemaal vriendinnen? Ja. Ja? Ja, al lang. Ik vind het hier super gezellig en kijk eens wat de mensen allemaal mooi verkleed zien. Alleen, ik mis nog een beetje van carnavalsliedjes op het moment. 16 jaar? Nee, langer. Hebben jullie de mannen allemaal thuis gelaten? Of hoe zit het? Ja? Doen we altijd. Die komen nou. Oh, die komen... Misschien. Die liggen nu te slapen zeker? Dat weet ik niet, dat moeten ze zelf wel zien. Dat weten we niet als het liggen te slapen, maar dat moeten ze zelf weten. Dus die missen jullie niet? Nee, ga niet. 18. Blijf Limburg onbetwist. Oh, Nou. 19! We zijn alweer een jaar 19, bijna 20 jaar. Oké. En nou zijn we aan de beurt. Zijn hun aan de beurt? Nou, hè, doen we heel even hun aan de beurt, heel eventjes. Maar kom jij ook uit Venray of niet? Jazeker. Ja? Ben je hier geboren? Ik ben hier geboren. Oké, maar je studeert nu ergens of zo? Nee, ik woon in Venray. Nee, ik kom uit Rotterdam. Uit Rotterdam? Ja. Oh, dat is mooi. Ja, mijn vrouw komt uit Venray. Je vrouw komt uit Venray? Dat klopt. Ja. En waar heb je die gestrikt? Hier in Venray. In Venray. Ja, maar ik ben er wel voor naar Rotterdam verhuisd. Maar we komen voor de vastelovend nog altijd even terug. Nou, dat is toch hartstikke mooi, hè? En bevalt dat een beetje hier in het zuiden? Ja, het wordt heel goed. We komen al een jaar of 10 hier, dus dat komt helemaal goed. Oké, dus je bent wel ingeburgerd nu? Ja, dat zeker. Oké. Hij kan de liedjes al meezingen. Nou, dat is al heel wat, hè? Toch? En deze ken je natuurlijk niet, hè? Nee, deze toevallig even niet, maar de rest wel. Die gaat over meezingen. Ja, ik ga dadelijk weer meezingen. Gisteravond verrast. De oude prins treden af. En ik weer benoemd als prinses van de NRW in Venray. Ja, en een groot feest gehad. Ja, zeker. Mooi, heel mooi. De hele familie was er. Papa en mama ook? Ja. Oh, wat leuk, hè? Ja. Ja. En waar is de prinsessenmuts? Die heb ik nu niet, want de spullen zijn nou bij van de NRW-bedrijven zelf en van mee. Oké. Maar je kunt ook zien, hè, bewijs heb je nu, hè? Kijk, Een bewijs is toch? Dat is dus nu officieel prinses. hoe was het optreden vorige week bij de Hazenkeuter Live? Het optreden van de familie Lucas, nou Ja. super.
Eén keer repeteren en dan allemaal met elkaar weer deze muziek kunnen maken. Wij hebben allemaal enorm genoten. En nou vandaag hier op de Roets, in de tent, maar niet buiten. Waarom? Het is veel te koud buiten. Nou, dat valt reuze met hoor. Ik vind het veel te koud buiten. Ja. Oh, je bent de hele dag aan de cola? Ja, de hele dag aan bier. En dan weer aan bier. En dat hou je zo de hele dag vol? Hou de hele dag vol. Ja. En wat vind je van de Roets? De sfeer nu vandaag? Ja, de sfeer is geweldig. Het is de eerste keer sinds 13 jaar weer, dus top. De eerste keer sinds 13 jaar dat je in Venray bent. Want ja, 13 jaar geleden, 13 jaar geleden bestond de Roets nog niet. Nee, maar de eerste keer sinds 13 jaar weer carnaval dus. We zien positief. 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 Lekker positief. Laat er helemaal gaan. Er is geen tijd om stil te staan. Veel plezier en niemand van slag vast te lopen. Maak ons de dag. We zijn positief in ons ganse lief. We lachen van oer tot oer. Al zitten mij een stukje los, dat interesseert geen moer. Zo, wie van jullie is het positiefste? Oh, allemaal positief. Nou, vertel eens, hoe komen jullie hier terecht? Nou, hoe kom je terecht? Nou, ik heb 28 jaar in Hols gewoond en ik ben een echt Venroods merkje. Ja. En ik zei, als ik nou in een Venray kom te wonen, dan ga ik niet naar de Roets. En dat heb ik dus nou gedaan. Is dat de eerste keer? Ja, eerste keer. Oké, en best nog van de glijbaan afgegaan? Dat was niet te koud. Dat gaan we maar niet doen. Helemaal uit Breda, hier carnaval. Uit Breda? Ja. En hoe komt het zo dat je dan hier naartoe komt? Dit is het meest leuke carnaval die er maar bestaat. Ja. Maar hoe kom je dan hier terecht? Heb je hier familie of een zus? Ja, ik heb hier allemaal kinderen wonen. Allemaal kinderen? Ja. Is dat jouw moeder? Nee, Oh. half. En hoeveel kinderen heb je? Ik heb er wel 13 denk ik als ik zo ga tellen. Oh, heb je goed je best gedaan? Ja. Oké, en jij? Nou, ik ben echt een Venrotse. Ja. Ja, in alles. Dus ja, dat gaat nooit over. Nou, dat is niet uit te leggen. Echt een Venrotse, ja wat is dat? Dat is iets wat in u zit. Dat is iets wat je gevoel is bij je hart. In je hart. Ja, daar werd ik mee geboren. Oké, dat Dus kun je ja. niet leren, dat heb je meegekregen. De herden of de herden niet. En ik Alleen heb dat. het. Je hebt het. Ja, ik heb Ik het. zie het, ja. Ja, echt. Helemaal alleen op de wereld of heb je iemand bij je? Ik heb wel iemand bij me. Ja? Ja. Oké, en kom je uit Venray of kom je ergens anders vandaan? Nee, ik kom 100% ergens anders vandaan. Oké. En Kennen jullie Deurne? ja? Nou, oké. En wat brengt je hier naartoe? Deze mensen. Deze mensen. Hey jongens! Hey, even een beetje herrie maken, hè? En dat zijn allemaal vrienden van je? Huh? Dat zijn allemaal Ja, vrienden dat van zijn je? allemaal vrienden van mij, ja. Oké. Ja. Nou, dan zou ik zeggen veel plezier nog. Ja, dankjewel. En kom goed thuis, hè? Vinden jullie het leuk hier? Ja, heel leuk. Ja? En hoe lang zitten jullie al hier? Ja, gewoon de jeugdtent is niet open, dus dan gaan we hier gewoon lekker zitten. En zijn jullie ook al buiten gaan roetsen of niet? Ja, ik wel. Jij wel? Ja. En was dat koud? Ja, heel koud. Ja? Ja. En jij, heb je ook geroetst? Heb jij ook geroetst? Nee. Nee? Durfde je niet? Koud. Is te koud? Ja, je hebt groot gelijk, hè? Dan kunnen we dromen. Dromen met de ogen op. Vieren leven mag het woord. Vastelovend gennesloop. Dan kunnen we dromen. Dromen met de ogen op. Vieren leven mag het woord. Vastelovend gennesloop. Maar ik heb begrepen dat ik je prins van het volgend jaar is. Klopt dat? Ja, dat klopt. Dat mogen we natuurlijk nog. Dat mogen we niet zeggen natuurlijk. Nee, dat moet je nou nog niet zeggen. Nee. Dat moet wel een beetje onder de kiep blijven. Oké. Want anders dan werd iedereen dat wel. Hoe
Hoe ga je dat het hele jaar verzwijgen, zou ik maar zeggen? Heb je daar iets op gevonden? Ik begeef me gewoon onder de mensen in Venrooy. Ja. En dan komen ze er niet achter. Allemaal het was. En wat brengen jullie naar Venrooy? Wel een beetje de gezelligheid, hè? Ja. Oké. Toch wel, hè? Ja. En wie heeft Jos? En Jos, weet... Op weg naar Mergen blijven wij in de vlucht vandaag. Een briesje vastelovend, zelfs een tijgerwind roept halaf. Op weg naar Mergen blijven wij eerst vandaag. Nooit zo'n rustige vlucht, kunt een duvel heen op boven. Ik stook het vuurke op, met wat bronsvuur en eikenhout. De muziek knalt door de rook, de sterren genau beginnen. De stilte is geweest, de turbulentie die viel zo vertrouwd. Een luchtballon vol confetti vliegt gestuurd op de zonnige branden. Zwevend in gedachten schuurt de ween. Toch maar even te landen. Op weg naar Mergen blijven wij in de vlucht vandaag. Een briesje vastelovend, zelfs een tijgerwind u halaf. Op weg naar Mergen blijven wij eerst vandaag. Dus jongen, hebben jullie de boel onder controle? Loopt het allemaal goed? Zijn er incidenten geweest? Of is het allemaal keurig onder controle? Het is zoals het hoort, helemaal onder controle. Het is een heel mooi feestje, gehuurd op de achtergrond. En ja, goed, de voorbereiding met de gemeente en alle partners die erbij betrokken zijn, die hebben ze afgelopen week volop gedaan. En ja, het loopt lekker. Houden we zo, de hele carnaval wat mij betreft. Wat een gevoel wat ik voel, ja, voel ik geen ander. Wat een gevoel wat ik voel, ik lig wel in de shop. Wat een gevoel wat ik voel, hier wil ik nooit vanaf. Wat een gevoel wat ik voel, is vast de landen. Allah. Hey! Hey! Ja, ik voel het gewoon aan mijn water. Gaat vanzelf, ik doe er ga niks aan. Sfeer, plezier, de lol en op de kater. Halt mij dan nog niet meer in de dwang. Want gevoelig is het zeker. Lekker toch, gevoel het overal. En dan weet ik dat het goed zit. Het gevoel van de carnaval. Wat een gevoel wat ik voel, ja, voel ik geen ander. Wat een gevoel wat ik voel, ik liep wel in een shock. Wat een gevoel wat ik voel, hier wil ik nooit vanaf. Wat een gevoel wat ik voel, is vast de landen. Dan komen de hazen, dan komen de hazen eraan. Hey, huff de glazen, en dan komen de hazen. Die hazen, de vaste lang. Ja, echte bierhazen, die houden ervan. Die draaien aan de knoppen. Iedereen wil het met ons. Zie wij niet meer te stoppen.